Een jelle lijn liep het erop dat het vrouwelijksvoetbal in Heerenveen een zevende eerste zou. Sportclub Heerenveen lust de stekker uit de damesteam. Directeur Robert Veenstra verwudde het vreed een beetje vreemd. Een van die goede besluiten die wij hebben genomen is vorig jaar, ik geloof dat het in mei was, om te stoppen met het damesvoetbal. Nevens Veenstra moest er wat verscherren worden om het vrouwelijksvoetbal van Friesland, maar ook van Nederland te behouden. Daarom hebben we het echt op een moment dat er nog discussie mogelijk weer. Zo, als we dat dienen hier op het moment dat het echt aanraan weer, ja, dan koest ik niks meer bereiken. Maar dat kon ook nog wel, want we zien het nog correct van de deadline van het stopje. En nogmaals, wij wisten natuurlijk echt donders goed dat als Heerenveen stoppen zou, dat dan echt de hele league voort weer. Dus dat hebben wij echt wel als pressiemiddel echt broekt om iedereen ervan gewist te maken dat het serieus is. Om 4:12 kwam de trein op gang. De sponsorcommissie bestaande uit ouders zette de speelsters aan het werk. Maar het bleek opmerkelijk dat de dames zelfs voor een reddingswerkje moesten. Ja, klopt. Dat is ook zo. Toen we het hoorden, toen kregen we nog een kans van onze sponsorcommissie. Die had het aan ons doorgegeven. Nou, toen zijn we heel erg achter sponsoren aangegaan. Dus ja, zo hebben we het eigenlijk weer op de been geholpen. En dat is alleen maar mooi, want als het allemaal weg was geweest, dan had je in de hoofdklasse weer moeten voetballen. Nou, en dat is al een stukje lager niveau. Om nog verstere grond onder de voeten te krijgen en om naar de toekomst continuïteit te borgen, is er een comité voor aanbeveling in het leven geroepen. Meester Wim Anker loopt daarin de karre. Ik ben onder de indruk van die reddingsactie die er vooral zelf stad binnen toen het 3 miste ging. En ik volgde het team natuurlijk qua uitslagen al in de kranten. En ik ben wel onder de indruk van het vrouwensvoetbal. Toch Vera Pauw en het nationale team. Die wedstrijd die kwamen eindelijk een keer rechtstreeks op televisie. En dat vond ik wel een mooi moment. En nou ja, nou zijn er problemen. Er moet meer aandacht komen, er moet meer geld komen. En toen hebben ze mij benaderen. En toen heb ik zei, laten we maar zo met tafel gaan. Commissie van aanbeveling, ja, wat heb je in de Holland te doen? We zijn we willen 4 dingen bereiken. Dat is A, het opzetten van die commissie. Het is een soort trapsraket. B, eind september gaan we naar de directie, naar Robert Veenstra van Heerenveen, om daar goed mee te praten over de toekomst. In tweede plaats willen wij om de tafel met wichtige clubs als Utrecht, Twente, om een breed draagvlak te krijgen. En dan mijn zware delegatie. En dan denken wij aan Riemen van der Velde naar Zeist. Want kijk, Zeist, daar zit de macht en daar zit het geld. En als je die niet mee hebt, dan bereik je niks. Zodoende binnen er nog 2 adviseurs onder het team te jekken. Fabbe de Haan en Riemer van der Velde. Maar deze man had het comité naar zichzelf hobby 2 brekjes om de KNVB in Zeist van het slot te krijgen. En zowel in 2013 was het Europees kampioenschap hier. Dan had je dus een goed vrouwenteam. En volgens mij is het zo dat je dan goed presteert. Je had vrouwenvoetbal en famkesvoetbal. Ik een geweldige trouw in de reg. Nou ja, daar had alles behoefte aan. Dat is gewoon zo. En dat je het zo in het buitenland, in Engeland, in Frankrijk, in Duitsland en de Scandinavische landen hoe tegen je het, dan werden ze wij het dan herkennen. Wij zijn er ook voetbal aan. Dus morgen er is een maatschappelijke noodzaak van vrouwelijksvoetbal. Ja, ze willen hartstikke graag voetballen. Nou ja, dan maak ik de gelegenheid om te doen. En op het moment dat je door je hebt er topvoetbal bij. Nou, dan moet je dat dan ook ontwikkelen. En zo lijkt het erop dat het vrouwelijksvoetbal redden is. En dat de kans op mislering nou net al te groot meer is. Dit is denk ik de impuls en de stimulans die we nodig hebben om die volgende stap te zetten. En daarom ja, ben ik tiergewies met het feit dat we nou een comité van aanbeveling hebben. We hebben een professionele staf, een professionele trainer, Maarten de Jong teammanager. Ja, als het nou net goed komt, dan weet ik het echt net. Nou, stel je voor dat we nou jonge wedstrijd hier in Tuvalu en de Frali. Wat was de uitslag? Nee, ik denk dat Tuvalu het winnen zou. Net Tuvalu, maar Zwolle wie nooit de presentatie vreet die jong de tegenstander. En Heerenveen kwam na 4 minuten op voorsprong. Terug naar Ziele van Eyck, 1-0. Lisanne Vermeulen van Zwolle maakt dan 1 minuut later de leakmaker. Maar dan is het Wendy Mulder van Heerenveen die de 2 op het boord zet. Zwolle maakt het dan bij 2 gelijk. Maar dan is het Nanziele van Eyck in de tweede helft een mooi een prachtig hakje de 3-2. Vivian Miedema maakt er dan ook nog 4-2 van. Een paar minuten van het aankomt Zwolle weer om te 4-3. Maar de 3 punten bij binnen. En Heerenveen is nog deelkoprinner maar 6 punten. De doelstelling is duidelijk dat je bij de eerste 3 wil eindigen. En ik denk dat Twente en Den Haag het uit gaan maken wie kampioen wordt. Nou, Heerenveen is denk ik net aan het bouwen en met een hele jonge ploeg. Maar als je die een paar jaar bij elkaar kan houden, dan kan het er iets heel moois uitleveren.